Eredivisieclubs Ajax en AZ komen voor het bekervoetbaltoernooi naar Snits. Landskampioen Ajax neemt het op in ONS en AZ zal voetballetje in Snits wit-zwart. Dat is de uitkomst van de lotting van de derde ronde. Beide Snitse voetbalclubs binnen uit te schroeven, maar is het tegenstanders. Het zwembad van Boetenpost bleef iepen. Dat had de gemeente hier vannacht Kaspelen juist besletten. Het rennende contract met de Duitse exploitant wordt maar een jaar verlengd tot eind 2013. In mei komt hier moet er dan een plan lezen voor de periode daarna. Het verschijnt de Ljouwte kranten voor het laatst op het zaniemde broadsheet formaat. Krijgt als een heel soort kranten, zal de kranten daarna verder op het volle tabloid formaat. Belangrijkste reden is nevens de kranten dat hield dit meer lezers dat graag willen. Joen droeg waar, maar vannacht weer buien. Het wordt een gratis toven. Morgen begint ik met buien, maar middags komt de zin erbij en het wordt dan 16 graden.